Welcome. This is the energy vibration lezing for the LEEUW Sun, Moon en Rising sign. Het is de eerste week van het jaar 2022. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Dames en heren, ik ga het even kijken. The week begins from 3 tot en met 9. This week is a week dat gaat effect on LEEUW's dat is geïmmigreerd naar Nederland of LEEUW's that immigrate in het buitenland, okay? Nou, een leeuwman, een rijk leeuwman, heeft een heleboel problemen om op te geven. Some sort of, hoe komt hij aan zoveel verdiensten, okay? Hij heeft heel veel verdienst, hij heeft heleboel geld. Nou, er is een groot international onderzoek over een leeuwman. En een leeuwman is in probleem. Een leeuw buitenlandersman is in problemen gekomen vanwege doordat de overheid recognise dat deze man is niet op de juiste manier in Nederland is gekomen. En hoe heeft deze man zoveel inkomsten verdiend in Nederland of in het buitenland of whatever, okay? Omdat deze man heeft false documentatie en contractual overeenkomst. En mensen recognize dat deze man hebben een contractual overeenkomst van een andere persoon. Mensen nou recognize wat is er gebeurd en wat is gespeeld. Informatie is nou boven water gekomen, oké? Dus de pinnacle van this week affect leeuwmannen en zijn partner en zijn vrouw. En hoe deze mensen hebben een heleboel geld verdiend in Nederland. En die hebben geen bewijs van waar deze geld is van gekomen. Oké? Probleem op de workfloor. En er is een grote onderzoek, internationaal onderzoek, om de data en informatie over een leeuwzakenman is nou boven water gekomen. En een groot international onderzoek is hier. Dames en heren, daar zie je. Soldier, here, international. Oké? Dus het is makkelijk om te zien. Oké, sommige mensen altijd denken, wat sexy, waar is dat? Dus een groot onderzoek is nou plaatsgenomen. Omdat een maag en een tweeling en een boodschap recognize dat een leeuw of een ramman heeft gelegen en bedrieger en heleboel geld verdiend onder valse benodigdheid. Er is zoiets als deze man creëert some sort of a contractual agreement samen met zijn vrouw om helemaal geld te verdienen onder valse benodigdheid. En nu, er is zoiets als deze leeuwman had gewerkt met een ramman. En die had een heleboel geld verdiend. En nu dat en informatie komt uit. En een eind komt hierna. As you recognize, er is een leeuwvrouw. En zoekt op innerlijke kracht. Deze leeuwvrouw is een buitenlanders leeuwvrouw. En some sort of a problematic situatie. Deze leeuwvrouw zoekt some sort of a new start. En mensen komen achter dat data en informatie is niet van haar. Oké, en een onderzoek waar een boodschap gaat echt nou data en informatie opleveren en zegt nee, dat is niet degene. Snap je? Dus probleem voor een nieuwe start, voor een leeuw buitenlanden mensen, groot international organization zit en inzicht te bekijken en recognize dat deze vrouw, hoe deze vrouw is in Nederland gekomen, is niet op een goede manier, is door de verbruiken van ondermensen documentatie. En deze leeuw is nou in problemen gekomen en een beoordeling aan deze jonge leeuwpersoon, mannen of vrouw, omdat mensen hebben data en informatie vanuit het buitenland dat hebben deze persoon laten zien dat deze persoon is niet op de juiste wijze in Nederland gekomen. Deze persoon heeft iemand anders data en informatie verbruikt. En het is een leeuw. Nou, problematische situatie voor een rijke leeuwman
dat het collaboreren met een ramman in Nederlands problematische situatie aan eind komt, omdat mensen recognize dat jullie ramman en de leerman hebben gecollaboreerd en creëert heleboel geld om de volste benodigdheid. Mensen is nou hebben data en informatie en is zoiets als de overheid en iedereen van dit wordt international onderzoek. Dus een leerman, als je werkt in een international organisatie, die zit een groot onderzoek om jou te doen, omdat ze recognize dat je hebt heleboel geld verdient, maar hoe? En nou ze zit het aan uit te zoeken. Problematische situatie en de advocaat gaat tegen jullie LEEUW zeggen, ja, ze hebben heleboel data aan jullie, dus daar is geen win in deze rechtszaak, omdat ze hebben bewijzen dat u bent niet de persoon. Oké, dus ik zie problematische situatie voor jullie leeuwman en je partner. Informatie komt uit dat jullie leeuwman samen met je vrouw en je ramman hebben gecollaboreerd en co-creëren om heleboel geld te verdienen aan de volste benodigdheid. De end is hier voor jullie ook professional layers en jullie ook professional layers was op zoek naar some sort of a nieuw contract of nieuw werkgelegenheid, maar het gaat niet uitkomen vanwege doordat mensen recognize hoe je komt aan je verdiensten en het is niet goed. Dus heleboel vraagteken is nou bij jullie layers vanwege doordat mensen is nou van op de hoogte dat jullie layers verdient aan de volste benodigdheid in de sens dat je gebruikt andere data en informatie en hebben heleboel geld verdiend zonder dat contractual agreement opgezet met andere mensen is niet van op de hoogte en mensen is nou van op de hoogte wat is gebeurd. Dus heleboel onderzoek voor, en dit is niet als je bent geboren in Nederland, heb je hier geen problemen van, maar als je bent geboren in Nederland en hebt gewerkt met buitenlandse mensen, daar is best wel problemen. Als je hebt een huge international zaak, daar is best wel problemen voor jullie. Beoordeling voor some sort of a new start dat je wil krijgen. Data en informatie komt uit groot beoordeling, oké? Ik zie dat als stiervrouw komen de excuses aan sommige van jullie gaan even geven. Een stiervrouw is nou achtergekomen dat een stiervrouw heeft some sort of informatie aan jullie gegeven en de problematische situatie. En ik zie dat sommige van jullie leerman gaat en excuses aan een stiervrouw even gaan geven vanwege dat je vraagt data en informatie dat de stiervrouw heeft aan jullie leerman gegeven. Dat was niet, it was niet your data en informatie. En nou, mensen is nou van op de hoogte dat jullie leerman is te ver gegaan met de problematische situatie dat je hebt gecreëerd. Een eind voor een kreef en some sort of a contractual ondereenkomst. Mensen recognize that a crave is connected met jullie leerman. En door a crave ben jij in Nederlands gekomen en mensen recognize dat jullie crave have iets gedaan dat was niet door de bocht. Jullie leer samen met de crave en ik zie dat jullie leerman je excuses wil aangeboden. En is zoiets als je gaat richting een stier. En de stier is zoiets als, ja, wat je hebt gedaan, weet je, dit is niet van toepassing, omdat deze stier contract is nou, deze stier in heel grote problemen is nou gekomen. Data en informatie dat jullie leer had opgeleverd om hoe je komt aan alle deze geld, komt niet overeens. En is een problematische situatie, omdat ik zie dat jullie leervrouw, dat hebben zaken, komen in een problematische situatie. Oké? En ik zie moeilijkheid voor een leervrouw met een zaak. Some sort of a problematical situatie, moeilijkheid. En
jullie Leo-vrouw recognize dat het is beter voor jou je zaak dik te doen vanwege dat je recognize dat er is geen omzet dat is gedraaid door de corona en dat soort dingen. En ik zie dat sommige van jullie Leo-vrouw willen vooruit gaan in je leven, maar je recognize dat hey, met mijn zaak kan ik niet verder vanwege de shutdown. Dus een heleboel problematische situatie. En ik zie Leo man, je gaat je excuses aangeboden. Maar het is zo dat excuses aangeboden alleen helpt deze situatie niet. Omdat mensen hebben nou gerecognized dat je hebt data en informatie en je hebt access to data en informatie dat je moet nooit had access to. En dat is waar het probleem lag. Dus de excuses, mensen accepteren de excuses niet. Vanwege doordat mensen recognize dat je bent te ver gegaan. Je hebt access data en informatie. Dat was niet van jou. Je was op mensen computer. Je zit mensen data en informatie rond te vragen. En dat is waar mensen recognize dat het is te ver gegaan. Heleboel voor jullie Leo Nederlandse, allochtoon Nederlandse. Het is best wel goed. Goed nieuws komt binnen in deze week. Dus Leo allochtoon Nederlandse, heel goed nieuws komt. Nieuwe start, je wordt succesvol over een heleboel situatie. Een heleboel van jullie. Als je was niet lekker, ga je beter voelen. Een heleboel van jullie komen achter wat je partner heeft gedaan. Een heleboel van jullie krijgen soms een soort van vrijheid van een problematische situatie. Dus allochtoon Nederlandse, het ziet goed uit voor jullie. Maar buitenlanden Leo's, especially buitenlanden jong Leo's, kom in problematische situatie omdat ze gaat nou recognize how jullie buitenlanden Leo's is in Nederland terechtgekomen en dat je het iemand data en informatie gebruiken om in Nederland terecht te komen. Dus vanaf daar. Dames en heren, ik wens je een fijne week. Transition komt op eind. Maar beoordeling. En de beoordeling is voor een waterman. Een waterman heeft een heleboel problemen. Een waterman heeft zelf deze problemen gecreëerd. Een waterman dat is in some soort of relatie met jullie Leo heeft probleem. Jullie Leo, een waterman wil soms soort van start voor jullie Leo, maar het gaat niet lukken. De hand van fortune. Jullie Leo neemt de fortune van iemand anders, buitenlanden Leo, door de gebruiker van iemand anders naam. En ik zie dat mensen nou recognize wat jullie Leo's hebben gedaan. Namaste, tot de volgende keer.